4 jaar geleden opende de Mukkenstal in Leunen zijn deuren. In die tijd is er veel gebeurd voor Paul en Monique Litjes. Onder andere werden ze uitgeroepen tot starter van het jaar 2013 en genomineerd voor de Venrayse Ondernemersprijs in 2016. En vanaf maandag 6 maart is de volgende sprong gewaagd. Er is gestart met zwemlessen in hun eigen mukkenbad. Zaterdag mocht er al een kleine sneak preview genomen worden. Vandaag hadden de eerste kinderen hun kennismakingsles, gegeven door LACO. Dus de kinderen die bij ons op de BSO zitten en volgende week starten met de zwemles, die hebben nu een eerste les gehad samen met papa of mama. Als de kinderen hier zijn na schooltijd en wat fruit hebben gegeten en hebben gedronken, dan gaat een van de begeleidsters met de kinderen naar het zwembad toe. Ze helpt met omkleden. Daarna worden de kinderen overgedragen aan de instructrice van LACO, die dan de zwemles verder verzorgt. En de begeleidster die gaat in de kantine zitten, die ook gewoon met een groot raam toezicht heeft op het zwembad. Voor het geval dat er iets gebeurt, dan is er altijd iemand snel bij. En na de zwemles dan worden ze weer opgevangen door de begeleidster die ze helpt met omkleden. En ze weer terugbrengt naar de Mukkenstal. De keuze voor de zwemlessen naast de BSO was een logische keuze. Nou, wij vonden het een extra dienst eigenlijk voor ouders. De meeste ouders hebben toch al een drukke baan. Dus op die manier hoeven ze niet ook nog naar de zwemles toe, maar kunnen ze dat mooi hier doen onder BSO-tijd, waardoor ze zelf meer tijd overhouden om andere dingen te doen met hun kinderen. Door de week geeft een instructeur van LACO 2 uur zwemles in het mukkenbad. En op zaterdag zelfs 3 uur. Om uiteindelijk het felbegeerde diploma te halen, wordt voor de kwaliteitsnorm afgezwommen in de sprong. En kwaliteit houdt in onze ogen in dat wij het erkende NRZ-diploma willen afgeven aan kinderen die een diploma behalen. Dat houdt in dat er bijvoorbeeld niet afgezwommen mag worden in een zwembad van dit formaat, maar een groot zwembad zoals LACO dat heeft. Ze gaan dan mee in het traject daar, dus dat wil zeggen 2 keer oefenzwemmen, 1 keer oefendiploma zwemmen en dan werkelijk het afzwemmen. Een van de ouders die met de proefles meezwom was Anouk Klaasens. Ja, ik vond het erg leuk. Het is voor de kinderen wel heel erg veilig als de ouders de eerste keer mee mogen. En zij had bepaalde redenen om haar kind hier te laten leren zwemmen. Nou, de belangrijkste reden is dat de zwemles onder de opvangtijd is. Dat is de belangrijkste reden. Maar ook omdat wij over de kwaliteit van de Mukkenstal heel erg tevreden zijn, gaan we ervan uit dat de kwaliteit van het mukkenbad ook heel erg goed is. Opgeven voor de zwemlessen in het mukkenbad kan via LACO of via hetmukkenbad.nl.